Hoi, ik ben Jolijn. In heel veel filmpjes maak ik dingen met haar. Die zei ik dan op YouTube of zo. Of ergens anders op. Nu ga ik niet echt iets voor doen. Maar ik ga een soort van reclame maken. Ik weet, jij nu kan je het niet voelen door de camera. Maar het is super zacht. En ik gebruik deze. En ik heb me gisteren gewassen en die is nog zo fijn. Ik gebruik deze altijd. Die zijn super fijn. Ik zal even voorlezen. André dan shampoo, volume, antieke karen. Voor fijn en beschadigd haar. Ik snap het niet helemaal, maar... En dat is deze ook. Dit is eigenlijk hetzelfde, alleen is het meer anti-klit. Ik ga één ding voor doen, maar ik denk dat je die al heel makkelijk op jezelf weet. Maar als je die al niet weet, kan je hem nu kijken. Ja, ik ga natuurlijk mijn haar kammen. Zo, gedaan. Even snel. Ik ga mijn hoge staart maken. Gewoon een elastiekje nodig. Je mag meerdere doen. Maakt niet uit wat je doet. Dan ga ik altijd zo het haar naar achter doen. Kijk eens. Nu ziet het totaal niet uit. Maar ja, we gaan pakken een beetje bij elkaar. Het ziet er nog niet zo heel erg fijn uit. Dus dan gaan we nog wat wachten. Naar allemaal naar achter. Dan wordt het het mooiste. Zo. Pak het bij elkaar. Je vindt het mooi. Nu valt het nog wel mee, maar anders duurt het te lang. Jij kan hem op pauze zetten, maar het heeft niet veel nut. Je doet hem zo hoog als je wil. Dan moet je gewoon je handen zo omhoog duwen. Een strak beetje blijven trekken. Je doet een elastiekje erom. En dan heb je een mooie hoge staart. Zie je? Ik doe het altijd zo. Het kan dat je op een andere manier doet, maar het kan dus ook zo. Je kan het helemaal hier doen. Je kan het helemaal hier doen. Overal. En je kan het dus ook schuin doen. Dan moet je omhoog en schuin gaan. En dan krijg je een hoge schuinse staart. Of alleen schuins. Dan doe je gewoon laag houden en naar schuins. Dus je kan van alles heel veel met haar. Nu was het niet echt een aflevering waar ik dingen in ging doen. Alleen met dit dan. En zeggen dat het een goed schampoo was. Beetje raar, maar... Tot de volgende keer. Kijken.